Filtercafé Filtré is een burgerbeweging. Dat zijn eigenlijk ouders die ijveren voor meer propere lucht in en rond de schoolomgeving. Wij voeren elke vrijdag een ludieke actie. Dat kan gewoon zijn koffie drinken buiten of een zeepbellenblaasactie om meer aandacht te vragen voor de luchtkwaliteit rond de scholen. We willen van Muiden-Meulensteden een gezondere wijk maken. Een plek waar het gezond is om te wonen en te werken. Vandaag rijdt te veel doorgaand verkeer door de Muidenpoort en dagelijks staan er files. We bouwen de Vera Pasbrug en leiden het verkeer om via de brug en de Afrikalaan. Ook de New Orleansstraat is een zware verkeersader. We verleggen de ring naar de Port Arthurlaan. En we blijven ook ijveren voor een ringweg in het noorden van Gent, ver weg van de woonwijk, de zogenaamde cifferverbinding. Het verleggen van de as lijkt mij echt wel heel interessant, omdat we dan letterlijk meer ruimte gaan krijgen, meer leefruimte, meer ademruimte. Het zal ook een aantal faciliteiten die voor ouders belangrijk zijn, echt wel makkelijker bereikbaar maken. Zoals de speeltuinen, maar ook ja, het feit dat er minder zwaar verkeer dicht bij de crèche, dicht bij de verschillende scholen zal passeren, kan alleen maar ten goede komen aan de luchtkwaliteit en aan een fijne leefomgeving. Wanneer het doorgaand verkeer naar de Port Arthurlaan verhuist, richten we de New Orleansstraat in als een groene buffer voor de woonwijk Meulensteden. We noemen het Duinkerkenpark. Na de bouw van de Vera Pasbrug kunnen we de Muidenpoort herinrichten. Als het doorgaand verkeer weg is, is er meer plaats voor voetgangers, fietsers, terrasjes en leven op straat. Voor mij is een ideale straat eigenlijk een straat waar iedereen zijn plekje heeft. Allee, zowel een fietser als een voetganger met zijn hondje, als de auto's en dat we allemaal hoffelijk zijn. Voor mij is ook een woonstraat ook een plek waar je ook even kunt stilstaan en op het gemak hier kunt praten met je buurman of met iemand dat je tegenkomt. Dat er genoeg groenruimte is om even ja, te chillen, gelijk dat we zeggen. En dat er ja, genoeg plek is dat iedereen zich echt thuis kan voelen. Ik zou liever zien dat mensen een beetje meer aan elkaar hingen en ook een beetje de senioren uit de wijk uit de eenzaamheid halen. Een keer vragen aan de oude buren, hoe is het met jullie? Minder fietsen op het voetpad plaatsen, zodat senioren met de rollator door kunnen. Maar ook jonge moeders met kinderwagens zie ik soms halsbrekende toeren uithalen, omdat ze langs het voetpad niet kunnen passeren. We willen de leefbaarheid in de woonstraten vergroten. Doorgaand verkeer houden we uit de wijk en we verminderen ook het plaatselijk verkeer door parkeren uit de woonstraten te halen en te groeperen aan de rand van de wijk. Op de vrijgekomen plaats is ruimte voor bomen, water, voetgangers, fietsers en leuke ontmoetingsplekken.